Man, u bent zoon, partner, uw zoons grootste held en uw dochters eerste liefde. Hoe zwaar zal die taak u niet zijn? Hey guys, laten we bidden. Vader, we danken u voor deze ochtend, we danken u voor deze maaltijd. Laat het ons zegenen, tot Vader, en geef ons een gezegende dag in Jezus' naam. Amen. Smakelijk eten, guys. Man, u bent leider, voorziener en beschermer. Beplakt met een laag van de emotieloze realiteit, vol verwachtingen van het man zijn in dit leven. Hoe zwaar zal die taak u niet wezen? Man, gevormd door een vader, een moeder of zichzelf. Gebroken door woorden die ongeheeld zijn in het verleden en doorbloeden naar het heden. Hoe zwaar zal die lood u niet wegen? Man, u bent V-A-D-E-R, vader. Vader, het metafoor voor God. Vader, het begin van verandering. Vader, de vorming van geduld, geluk en gevoeligheid. Vader, het fundament van mijn zijn. Papa, vader van mij. God, de vader van de aarde, wijst u het perfecte voorbeeld van het vader zijn. Hij is levengever, de autoriteit en groot in zijn almachtigheid, geeft en houdt van de mensheid en spreekt onze zonde altijd genadevol vrij. De perfecte maatstaf voor vaderschap. Vader, u bent het fundament. U bent een partner. Leert u mij de juiste partner te kiezen en te zijn. U bent mijn grootste held. Leert u mij een betere persoon te zijn. U bent mijn eerste liefde. Leert u mij over de vrezeloze liefde. U bent een leider. Leidt u mij, verandert u mij en vormt u mij naar een kind van Gods hart. Want u bent V-A-D-E-R, vader. En ik ben dankbaar voor u.